zijn nu aan het gras aan het maaien. Het is nu ongeveer 6:10. Het gewas is bijna dauwnat. Het zal nog ietsje natter mogen zijn, maar dat is nu helemaal niet zo. Als het perceel klaar is, dan blijft het een dag of 3-4 liggen en dan doen we daarna dorsen. En dan wordt het zaad geleverd bij DSV, bij Markt van Voren en Sluis. Daarna wordt het eventueel nog gedroogd. Onder deze omstandigheden gaat dat waarschijnlijk niet nodig zijn. En dan wordt het bij DSV zaden verder verwerkt. We zijn hier bij Ultom, innamepunt voor DSV zaden in Sluis. Het gras dat wordt, zoals na het maaien, wordt het na een aantal dagen gedorsen. Het zaad wordt van de aren afgestript in de combijn. En het zaad wordt afgevoerd hier naar een depot waar het verder gehandeld wordt. Vaak is het niet droog, dan gaan we dus het gras wat drogen. Het vochtgehalte moet ergens tussen de 13 en 14% uitkomen. 14% is de norm. Er is een heel uitzonderlijk groeiseizoen dit jaar in 2017. Het is extreem droog. We hebben een neerslagtekort van meer dan 200 mm. Het gras is, zoals ook de granen, versneld afgerijpt. Dat betekent dat we 14 dagen eerder aan het oogsten zijn. Het voormaaien gaat moeizaam. Er zit toch een verhouten stengel aan de stengelvoet. Er zit wat hars op en dat maait niet simpel. Aan de andere kant, opbrengsten zijn vooral op de minder vochthoudende gronden gedrukt. Op de vochthoudende gronden hebben we topopbrengsten.